Ik vind het heel vreemd. Ik vraag me af of het mag. Reglementair is het in waarde. Oké. Als hij blessure is, dan mag dat. Ja, maar goed, je hebt hem net zelf interviewd. En ik weet niet wat hij zei. Als hij blesseerd is, ja, dan is het reglementair juist. Maar Toen heeft twijfels, toen heeft er iets van, hij kan misschien wel terug. Hij wil zelf ook graag terug. hij wil zelf graag terug. Ja, dan is het raar. Want ja, het is eigenlijk stellen naar de eerste omloop. De stellerij is raar, maar dit is wel hele pad ineens. Dus ja, ik snap het eigenlijk niet zo goed. Maar goed, dat is aan die jongens. Wij proberen er zo weinig mogelijk wat dat betreft van met te krijgen. We hebben zelf aan het kaatsen. Maar dat het een vreemde situatie is wel duidelijk natuurlijk. Liet hij hem dan gewoon gebeuren? Of heeft hij nog zoiets van, nou ja, want ja, je treffen, de kans is onwijs dat je elkaar als ze weer treffen. Zie je hem er nog wat met wan of niet? Ja, wat moet je dan doen? Dit heb ik nog nooit meegemaakt. Ik bedoel, ze stellen gewoon na één omloop anders. En dat schijnt dus te maken. En ja, nou, ik vind het vooral gewoon heel sneu voor matten. Dit gun je niemand, dit wil niemand. En ja, nogmaals, ik weet eigenlijk niet eens wat ik ervan zeg. Maar ik kan een soort bedenken, maar dit had ik niet bedacht. Nee, want het verhaal is eigenlijk van reglementair mooi het. Alleen de cru is nou van, kan hij vierde keertje of is hij eraf zetten? Daar gaat het eigenlijk om. Ja, nou goed, laat vooropstellen dat ik sowieso vind dat dit de PC is. En als het ons vroeger overkomen was, dan had die derde maat van ons gaan staan te balkeren. En die had wel meteen blijven en we hadden het gewoon dan met z'n tweeën geprobeerd. Daar ben je maat voor, daar ben je versteld. Dat vind ik sowieso. En daar gaan ze ook volledig balans. Ze laten nou eigenlijk gewoon ja, mat vallen. Vind ik eigenlijk wel een beetje. Maar goed, nogmaals, ik ken het verhaal van hun niet. En hoe ze dit bedacht hebben en deen hebben. Maar ja, dat het apart is, dat staat buiten kijf.